Ramon, nog niet zo lang geleden spraken we Peter en die was erg trots op je. Nou, daar ben ik hartstikke blij mee. Ik ben ook super trots op Peter. Dus, en het zit allemaal in de familie, dus we gaan er keihard tegenaan. We hebben een mooi nieuw album, dus we gaan knallen. De nieuwe single was Het is wel wennen. En de nieuwste die ligt alweer bijna klaar. Dus daar zijn we heel hard mee bezig. En het is het einde van een mooie nacht. Dus de tweede single is dat dus. De derde single die zal om en nabij rond november, december zijn. En ik denk dat dat een ballad gaat worden. En ja, als dat op een gegeven moment gebeurd is, dan zal het album nog een klein beetje gaan rekken tot en met februari, maart, denk ik. En het heeft bijna 10 jaar geduurd dat er alleen een singeltje misschien, maar geen album. En wij gaan nu gewoon werken dus dat er voortdurend mooi materiaal op de markt ligt. Dus dat de mensen in ieder geval niks tekort komen. Als mensen nog meer informatie over je willen, waar kunnen ze dan terecht? Nou, we hebben een hele mooie website. Die wordt heel goed bijgehouden met alle informatie. En dat is www.ramonbeense.nl.